Rijntje, Yveske en Rising. Sally, Wunder, Yveske, Rijntje, Uniek. Hallo. Hey. En korallen. Hey. Zit lekker in het water, hè? Hey. Nou, ik zal Mathilde nog even helpen, want die is druk om wat mjukjes, hè? Help ik haar even. Blij dat Reisje eruit kan. Kom maar! Ik zie het ook wel gebeuren dat hij een peertje. Ja, daar erheen of zo. Oh, Goed zo! ja! Hallo. En nou de rest. Kom maar! Hop, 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 hop. Ja, Glendy. Kom maar! Jongens, dit is lekker. Kom. Ja. Kom jongens. Ja. Spidey! Glendy. Mario. Daisy. En Spidey. Kom maar. Oh. Mario. Peach. Ja. Dit wat. Glendy. Hey Yveske. Kiki. Rijntje. Korallen. Sally. Uniek.
Wonder. Is het al op, toch? Kom maar. Tje, korallen die doort dit. Maar de Friesen die doorden dit nog gewoon net. Misschien nou als ze zeggen. Nee. Oeh, Kiki. Kom maar, Kiki. Kom. Kom nou jij gewoon even. Kom maar. Kom maar, Uniek. Kom. Kom maar. Hé, braaf. Goed zo. Het is echt water drinken, hé. Maar. Nee, eng. Goed zo, Uniek. Braaf. Goed zo. Maar. Kom. Niks. Nou, ze doen het straks zo. Kom maar, Uniek.
Oh ja, deze speel is nij. Zie ik steeds mezelf. Zadels. En hier hebben we de hoofdstellen. Dus uniek haar hoofdstel. Dit is van de ponies. Dat is Rijntje. Oh ja, ik moest van de morgen hut. Toen heb ik hem hier deel gegooid. Oh. Dus dit bed ben ik nog even afspelen. En dit halster hebben we gekregen een keer van iemand. En deze. En nog een, maar die ging het in de stal. En deze leren halsters ik voor de voeltjes. Oh. En ik heb een probleem. En dat is dat mijn bitten wel eens piepie. Dan ben ik aan het reden en dan piepert het de hele tijd. Dus ik heb op internet zocht wat eventueel helpen kan voor piepende bitten. En er staat olijfolie. Dat is diervriendelijk, het is eetbaar. Dus dat probeer ik maar gewoon. Test. Dus ik heb de olijfolie uit de kast halen. Die ga ik even skimmertje. En dan doe ik dat erop. Probeer die. Nou, ik ben benieuwd wat het helpt. Ik ga het testen, maar de volgende keer dat ik hem begin broeken. Zo, eerst even een beetje skimmertje. Oeps. That's it. Probeer die. Een kikker. Ik ben even bezig om trieën te zetten. Uniek. Nou hebben we de ponies hier ongeveer de hele dag stoen. En zet dat weer op. Ze eten gewoon alles keel. Dus ik denk dat ze nou vol zitten.
Of net, Spidey? Oh. Oh, en Daisy dan. Mario. Hey, jongen. En Peach. Even uitbuiken. Glendy. Oh, je mooie daar weer in. Hey. Je mooi? Kom maar. Kom. Kom maar. Tuurlijk. Nog meer eten. En dan heb ik dat oranje tritsje ertussen. En die kan ik dan elke dag een beetje opschouwen. Zo krijgen ze net te volle eten in één keer. Want ze eten alles. En ik zal even stroom opzetten. Hé Glendy? Mario? Peach? Ziet deze al wat te eten? Oeh. Het is er. Oh. Spidey die shirt. Die rode lintjes daar in het lawn. Dat is vet eng. Zie nou gaat hij achter Glendy jongen. Zien, het is net eng. Die dingen daar. Ik wat vriezen. Hey Sally. Korallen. Ik krijg gewoon uniek uit de waterbak drinken. Maar ik weet nog net dat Sally en Rijntje dat al in. Kom maar! Goed zo, Sally. Braaf. Goed zo. Braaf hoor. Goed zo. Braaf. Dit is eng. Goed zo. Braaf hoor.
Hé, dat is gemeen. Dat is gemeen. Hé, Yveske. Wonder. Hé, Rijntje. Zo, ik even. Kom maar. Goed zo, braaf. Goed zo. Braaf hoor. Oh, kom maar. Kom. Is net eng. Goed zo. Braaf. Goed zo. Braaf hoor. Goed zo. Braaf. Zal hij weer. Goed zo. Kom maar. Oh. Kom maar, Rijntje. Goed zo. Oh. Karalle is de baas. Yveske kreeg stroom. Goed zo, Rijntje. Uniek. En Yveske. Wonder. Karalle. Sally. Kom maar. Rijtje.
Waar laat je hem naar binnen? Hey Sally. Hallo? Rijntje, Yveske en Uniek. Maar korallen moet ik hem komen. Hey. Kom maar korallen. Hallo? Oh. Ja. Sally, Wonder, korallen, Rijntje, Uniek en Yveske. Kom maar. Ze door net. Kom maar. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Kom. Hop, hop, hop. Nou, kom maar. Goed zo, Rijntje. Doe maar. Hey, Uniek. Doe maar. Rijssie en Uniek. Rijntje, Yveske, Wonder, goed zo korallen, Raaf. Nou, dan gaan we weer. Ja, goed zo Sally.
Wunder. Nou, het gaat helemaal geweldig. Korallen. Nou, doe maar. Hallo?